Goedemorgen Ola. Ik weet nog Ola waar ik heen doe, maar ik weet je wegen zeggen. Ik ben Aaron Friesen. Mijn ouders zijn Peter en Trudy Friesen. So, van is hier alleen dat aan die Zeugnis met gedaan. Einer recht zeker nur sehr ab, so viel einer mal mit einem Bulletin abchecken, wenn ich Check umfang. So, so, ja, ich war hier versuchen so gut zu vertalen als ich kann. Als ich 6 Jahre war, dann mit meinen Eltern mal die Entscheidung von der ukrainische Kjoakj zu gehen. Die fangen dann an, die Conservative zu fahren, die wir dann in die Olie. En so, ik weer dan grootste omvang waar ik dan wil naar school gaan. So, ik zijn mijn leven lang, oder zo lang als ik naar school ging, in de kistel die school gaan, zodat ze zeggen dat het verder wat ik gehad heb. En als ik 13 jaar was, dan heb ik mal Abendbotschaften, oder wegen spielen Botschaften, ik weet al niet correct hoeveel er waren, maar er werden ich habe mir reden von einem Beat auf und aber nach der eine Botschaft von der mir dort ein Beispiel so ist, von wie in den Deibet Wunder wären und wie in der Batten versuchen und dann das von Jesus wird von Boven und Strang auf reden und dann haben wir die Entscheidung entweder wir können den Strang nehmen und dann wollen wir raten, aber wir wollen uns nicht umpacken und sieht Mutter die drehen. Hat er dort verglichen mit der Lösung. En dort schied mich sehr an. En de Heilige Geest schafft sehr stark in mir den Abend. En wir dann, Jeff dann noch eingeladen, wenn irgendwer will, die können dann abstehen und dann können die mit dem Prediger reden, wir am Halten, mit am Top beten und so weiter. Dann gehe ich mir das aber nicht über. Und dann sage ich, tschüss wir. Ich will nicht schlafen gehen, ich habe Angst, ich weiß dort, wann ich sterben, ich würde in der Halle sein. En ik ging met mijn ouderen en dan vertel ik hoe mij dat ging en wie beden top. Ik bekend dingen wat ik gedaan had en zo neem ik Jezus aan en dan kan ik in vrede slapen gaan, dat wordt werkelijk een goede tijd. Maar dan weer het zo, en nächsten Morgens, als ik opwek, speelt sich mit uns, wow, wie mit uns ein Traum gewesen. Das spielt sich meist nicht real. Dann, ich werde sehr 300 abgetroffen, sehr immer eine conservative Kjoakj gewesen. So, wenn ich die Bibel lesen deut, alles was ich da lesen deut, das spielt sich immer weiter so. So, ich würde sagen, mein Handbuch am Toy geknappt haben, mit ja, mir so damit nicht antragen, was ich können. Und später so alle Forschungen, die wir lesen können, irgendwo die und nach weiter durch wegen dort wo einer eingeprägt wird. Mir wird das immer sagen, ging an, ich konnte mal klar, sonst dort würde man mir nicht geben. Und so, ich will Bibel lesen, aber das ich nicht macht. Einmal war das später mir so, wenn ich will die Ladung nicht verlieren, dann später da ich dort und später sage ich die damit ich da Christ, was das ja. So, ich hier über den Markt mit Bibel lesen und ich habe nicht mein Interessen, mein Gebetsleben, dort ging ich alle tenös. Und so ging das dann wieder. Und bevor ich mich bekehrt habe, so in der Schule ging, dann ich konnte von sehr jung an, was ich Visios berufen deed, oder proben deed. Ich nicht vollständig, bloß was ich proben deed. En die Kjoakj weer aanvoeren, die geven een zaken door de opbreng dat zo'n jonge jongens met ons dat te doen had. En zo, dat blijft zitten, kraken doen wordt, als ik mij bekeerd had er niet, we geen vertrouwen niet, dat we bloos zoveel, ja, dat is wat deze jongen maar gedaan heeft, dat heeft het in de Kjoakj naar gebracht. En dat is bloos voor wat we in die houden dan. Zo, dat weer een ding wat mij zou trubbelen deed. En ik wou dat aan de andere mensen zeggen, ja, dat kan je of, dat zal niet met mij top zijn. Wegen, nogmaals in een kasteel, en ik wou dat ze wat te doen hadden, dat ze niet worden ongestakt worden. En dat deed mij,
ik heb best verstaan, woon 13 jaar jong dat we doen, wanneer hij gelooft dat hij vriend heeft, dat wordt hij aan dat die wordt actually afgezegd van mijn top zijn. Zo, dat vierde niet een goede ding. Ik weet dat hij mij niet moet spreken, om dat nu mijn leven niet meer beter maken. Ik ga dan nog waar verschiedene met besonders met slechte Billen en so wieder. Dat wird ein großer Trouble. En 3 Jahre later, als ich 16 war, dann bereden ich und some von meinen Freunden, hey, hab wir uns mal taufen. Und dann, okay, well, wir haben nicht mal eine Chance, wir können, wenn wir wollen. So, dann, ich hatte die Zeit auch ein Smartphone, das wir nicht wirklich für die hatte, wie ich war, aber ich hatte wegen. Und so, ich da dann bloß die Dinge, die ben, wat ik dan had, wat ik dan zal uitlassen, die las ik dan 2 weken voor ik me toffen uit. Dan val ik me zo, ja, nee, ja, dat wordt wel wat doen. Zo, laat ik me toffen. En dan een paar voets nu nemen, ik doe, ja, als je tof weer, en dan weer automatisch, ik doe een glied bij de gemeente. En dan, dat vangt dan wel een beetje om met dat Bibel lezen en gebedsleven, maar ik kwam nog niet aan. En dat speelt sich so, dass wo einmal einer Deuter wird einem in Tränen gesagt geklettert, dass auf einmal mein Dad kriegt mehr jeder Weg einen Funkhall von okay, was ich nicht tun habe und was ich hier gesagt habe und einmal kommen sie uns mit so ein Ding etwas präparieren von Textmessages, was ich geschrieben habe, da wir ich hatte meinen Freund, wir hatten wie gleich gesagt Musik und wir hatten viele Country-Songs, die uns ganz auswendig gelernt. So dann der am einen Paar geschrieben und dann der den nächsten. Und so ist das. So dort wird ein bisschen am Schämen, aber ja, das war das wir. Und so spielt sich so, dass das kommt noch nicht an. Und dann sag ich, schnell wir, dann ich will dann unser Uitweer, ich will mich mal fertig halten, because ja, ich will 19, mehr als 20. Und dann fang ich ein feiner Deal an einen Dodge Charger. Ich weiß nicht, hier vielleicht wissen, was das ist. Und wow, das wird bloß was sehr Besonderes. Dann wir dann kaufen wir den und dann wir berufen hat, ich bin der erste conservative Jung, was du mal hat einen Dodge Charger gefahren. Das wird bloß. Das was something else. Und ja, man hat dann für gleich einen Monat wieder mit Eva und dann krieg ich einen Plitzenstab. Ich hatte einen Show von meinen Freunden mit und ich hatte so Luftpicks und was Maserschmerzen so, was die sagen concerning dort und dort so das fühlt die schlägt mir der Hangtop und das hieß ich so, da wurde aufgekommen bis Santiago und du wieder und ich würde sagen, ging on, sei auch respectvoll today und so dort die Leute mir even nach Foot kommen und irgendwas, aber dort, die gibt eine Seite der Operierung und dann wird dort so viel dort dann gibt es ganz Brüderschaft angestellt wegen dort und dort so like die Kaffeeketten, like das auch, ich verkaufe die Kaffee, aber dann wird dort bloß so viel, das Jung, den hat nie nicht was mit zu tun, den macht nie was mehr rüht und dann sagen die, ab alle hängen feit wat ik kan doen, so ja, wie ganz Familie ging dann die zwei gerüht. Und ich weiß, dass meine Eltern haben dann sehr schwer hat, was mit mir nicht passieren wird. Und du in der Kjoakj, mir ging nicht mehr Kontrolle zu haben. Und ich weiß, dass sehr für mich gebet. Und dort von Dingen sich ändern werden. Dann dort ist interessant, was das schafft. Wenn einer nicht mehr an so einem Stop ist, wo Menschen bloß nach einem checken, was die nicht tun, dann meint es, interessiert einem nicht, all die Dinge zu tun. Und dort ist, wo der Heilige Geist mich schaffen wird. Besonders, ich hatte sehr große Zweiflungen, wo dort mit meiner Erfahrung steht. Ich fühle so, ich habe das nicht recht tun. Ich bin rebellisch gewesen gegen Gott und gegen die Kjoakj.
En ik wist best niet hoe ik dat nu zal nog helemaal doen. Verken, wanneer ik weer op een stap schaffen of zo, dan wil ik me stilhouden en beten dat God zal mijn hart prüfen. En wanneer er irgendwas wir, wat ik niet zijn kan, dan zal hij mir openbaren. En wanneer ik me niet bekeerd hoor, dan wil ik nu nog. En dan speelt het zo wie bloß een rood. Dat het vandaag, de dag zo staat. Ik krijg niet mal, dat ik mal wist, ja, wanneer ik sterf, ik weet dat ik kom in hemel aan. En dan maar eens dan, waar dan ik krijg woord weer, Römer 10, Vers 19, ik wil het maar even lezen. Wenn die mit dem Mühl Jesus aus dem Herrn bekannt und glaubst, dass Gott ihn vom Tod abgewagt hat, wirst du selig. Wer von Herzen glaubt, wird gerecht, und wer mit dem Mühl bekannt, wird selig. So, das spielt sich wirklich so, das schiert so einfach, das spielt sich das so einfach, aber doch für mich, irgendwas, irgendwas komplizierter nachher, wegen, das bloß schiert so einfach. Und da muss ich mir lernen, da wordt het gebracht, ik moest geloven dat Jezus weer voor mij sterven. En dat hij is 3 opgestaan, hij had niet voor mij vertreden. En dat is wanneer ik weer vrede kreeg en ik weer kon met vrede in vrede slopen gaan en weten dat hey, dat is voor mij niet te laat. En ja, ik wil nog een klein beetje maar vertellen van waar het komt dat wie Jezus dit in de kerk voor. Die velen van jullie weten dat vielleicht al dat ik voelt je al als we ons bevrijd hadden. En dan als we de conservative kerk richting, dan ben je samen wat de voets heen aan ons optreden. En van mijn vrienden in het opmank, dat vertelt mij ook zo. Maar ik weet meid van het heenrijkse leven. Ik wil mal oprechtig leven. Ik wil weten wat zegt de Bijbel en wil ik de leven kraken dan wat het meint. Wanneer het kraken dan wat het meint. En dan word ik aan dat, wanneer je schon zo lang zo ben geweest is, van dat een allemaal even een tien stoppen dat, of ganz op een tien, dat je een beetje een addiction. Die kost de meeste los van, wegen die valt, dat je een fijne feeling. Dat is, ik kon er irgendwas doen wat ik niet wil gaan, ik zo. En ik word aan dat wat der ziel weer, die wil bloos irgendwo zijn waar ik een touchscreen phone benutzen, waar ik kan blijven jeans aan dan weer niet nodig. En ik wil aber weten wat wil Jezus van mijn leven. En zo vang ik aan hier te kerk te vormen. En ik gleich dat zeggen waar de Bijbel hier wordt gepredigt, ohne filter. Dat müssen wir so sagen wundern, irgendwer können irgendwas so klar haben. En dat ik vond ik te woorden jährlich. En ik zijn hier nu met even een jaar waar ik hier voor heb. En dat ik had alle gewassen als ik jemals mijn leven heb. En ik zie er zeer dankbaar voor. So, ja, dat is waarom we ons de entscheidung gemerkt hebben dat we wel hier zo met 10 tot match hoffen. Dankeschön. Good morning. Ik ben Lisa Friesen. Ik geloof die meeste zijn van jullie zijn ook bekend waar ik zijn en van waar ik kom. Maar wanneer de zonnen zijn wat er niet zijn. Ik ben hier geboren en ook in Westerpot opgewassen. En schof naar school gegaan. Bad wie lood aan de computer tragen. En ik ben ganz in een christelijke familie opgewassen. Mijn dad weer in diacoon hier in de kolonie. Veel zo lang als mij denkt. En dan lood ook aan computer had ik verschillende verantwoordingen. En ik Kjoakj ook zo. Ik heb allemaal gewusst dat een dag moet ik me entscheiden als ik wil voor Jezus leven of niet. En dat moet man. Mijn ene entscheidung zijn dat ik wil niet bloß met mijn familie toekomen en Himmel nemen. Dat moet man mijn ene entscheidung zijn. Maar ik ben nog zeer jong en ik had ook vaak gehoord dat wanneer je nog te jong bent, dan weet dat niet. Dan had je nog niet de ene verantwoording, de entscheidung te maken. So, ik wist niet hoe vangt het alle aan en hoe gaat het op. En ik wil me ook niet mijn familie te vertrouwen. Ik wil zo leuk gaan kunnen en ik wil me dat gaan erklärt, maar ik wil me dat niet. So, nu moet ik einfach was leren.
En ik had zo'n angst gehad. Ik kan niet slapen en ik wil niet alleen zijn. En ik had dus dit gevoel dat wanneer ik would sterven, God would het van mij verlangen, dat ik had zelfs de entscheidung gemerkt. En dan in 2015, ik ben 10 jaar oud, weer mijn mom een geburtsdag. En zo voor mij is wist dat je van Canada, urgent te dood, was voor een paar dagen. En ik kwam dat zo uit dat ik met mijn oudste broer met voet gaan. Ik weet al niet waar, maar ik kan hem niet zo fijn, ik ben niet zo op te reden. En die werkt zoveel als ik zo. Dat we met zo stil heen wezen. En eenmaal vraagde ik ons af als ik al had Jezus als mijn innerade ongenomen. En ik wist meest niet wat ik zijn zal. Ik dacht niet dat hij mij zo goed vrouw en ik was nog zo jong. En ik zei dat ik had niet, en ik wist niet wat ik dat zou. En ik had gedacht, ik was vielleicht te jong, dat moet nog niet daar gaan. En hij zei dan dat zijn dochter had al en die was zoveel jong als ik. Zo, ik had het toen al niet meer zwaar met. En ik zei dat ik wist niet wat dat moest. Als had ik al lang, ik had het te zwaar met en ik wist einfach niet wat ik moet moeten doen. Ik dacht dat moet wat groter zijn en dat moet zwaar zijn en zo weer. Zo, hij vroeg als we dat willen wel, krijg nu bloos doen. En ik zei, ja, want dat tof. We houden ons in Bachstal en hij vroeg me zo'n einfache vrouw. Als ik dat geloof, dat Jezus voor mij en te sterven weer. En dat hij de enige weg weer dat ik weer geraad word. En ik zei, ja, zeg, ik geloof dat we zo leeg, zo einfach. En hij deed niet bed, ik deed niet bed. En ik vroeg einfach als Jezus wil in mijn hart aankomen, mijn innerade zijn. En dat was dus van alle troubles in mijn leven gefixt werden. Alles was leeg. En ik wilde het kunnen on zijn. En ik had dus geen twijfel dat ik wist, ik would im Himmel bij Jezus zijn een dag. En in dezelfde avond hadden we ook bij de Kjoakj, zo ik vertelde het van mijn vriend dat. En ik weet einfach die zei dan dat ze had van mij gehoord, wat van zo jong hadden gedacht, die hadden zich bekeerd en Luther weer een waren, dat had niet geteld. En krijg in die moment maakt me dat niet uit, maar ik wil me zo zeggen, mij had zich dat gelijk wat ik dacht. En dan aber een stukje Luther vond me er onderboderen. Dat ik dacht pas aan, ik had je pas een paar dingen gezegd, wie vielleicht niet goed genoeg, oder ik würde vielleicht noch mal machen. En mir heeft dat zo geboren en ik kreeg me dat niet even andere mensen op moeten zijn, niet maar mijn ene familie. En even some tijd leerde ik dat onze bekering heeft niets te doen met wat we doen, wat we zijn en wat we in dit moment gedacht hebben of wat we doen hebben. Dat heeft alles te doen met wat Jezus voor ons te doen heeft. We waren toen wat hij door wat te doen, als was dat te geloven. En 2 jaar later liet ik me toffen. En toen zijn het tijden geweest, waar ik me zo veilig als sehr weinig gewassen. Ik verstond nog niet dat die gemeenschap met God, dat we ook in jeder dag het entscheiden en door wat te doen. Dat is niet bloß nu entscheiden ons eenmaal en dan wordt het voor allemaal leeg zijn en automatisch gedaan. Zo, mir heeft dat vele jaren gedaan, dat te leren dat als we wel een gemeenschap hebben met God, dat entscheiden we ons jeder dag en met jeder entscheidung. Als we wel ons doen reichen, wat God voor ons leven wil, of als we ons doen reichen, wat we voor ons leven wil. En ik heb vangen ooit dag, voor ons en kinderen, vielleicht in dezelfde show zijn waar ze denken, ik ben vielleicht te jong, of dat telt nog niet. En ik voor mij, ik wil zijn, wanneer mij wil weer vrouwen, ik wil zijn, wanneer die dat opbouwt, dan ben je niet te jong. Wanneer de Heilige die klopt en die allemaal opbouwt, dat die woest moet zijn, die leven naar Jezus geven, dan ben je niet te jong. Ik heb besonders veel gewassen in de laatste tijd, want we zijn hier naar Kjoakj gekomen. En ik ben zeer dankbaar voor de gelegenheid, hier in Port van te zijn. Mir gaat een vers te lezen, wat mij heeft zeer geholpen dat te verstaan. Dat is in Matthäus 18, 2 en 3. En Jezus roept een kind en stelt dat middenmank aan en zegt, ik zei juist dat de waarheid.
Wenn je nicht amtieren und so waren aus der Kenia, so war je nicht in das Himmelreich kommen. Und ich glaube, wenn wir so glauben aus ein Kind, dann kann das so einfach sein. Kriegen wir uns 24 feststellen, das wird groß sein.